Goedenavond, welkom bij deze Zeeland Nu. Het nieuws en ook het weerbericht op deze zaterdag de 15e. Voor energiebedrijf Zeewind begon het hier allemaal bij Bad. In 1987 bouwden ze hier haar eerste windpark met 3 turbines. In 2000 vervingen ze die voor deze moderne exemplaren. Maar na 25 jaar draaien verdwijnen ze. Deze windturbines verdwijnen omdat we een paar honderd meter verderop een nieuw windpark aan het bouwen zijn. Het nieuwe windpark heeft ten eerste al heel veel meer turbines. Van hier 2 gaan we naar daar 15 turbines. En ze zijn ook nieuwer en daarmee efficiënter en kunnen dus veel meer stroom opwekken waarmee ze veel meer CO2 besparen. En in ruil voor dat nieuwe windpark moesten deze turbines hier verdwijnen. Ze worden opnieuw ingezet, elders in Europa worden ze weer opgebouwd en dan krijgen ze een tweede leven. Nou, persoonlijk, toen ik ooit in 1989 lid geworden ben, toen stond dit windpark er net. En moet je een investering doen. En toen dacht ik ook nog van, ik weet niet zeker of het doorgaat, maar het is gewoon voor de goede zaak. En hoe sluit u deze dag af? Ik denk zeker met een drankje, maar ook met een goed gevoel. Het is nog niet duidelijk of de havendagen in Zierikzee volgend weekend traditioneel afgesloten kunnen worden met een vuurwerkshow. De provincie heeft een vergunning gegeven, maar daar zijn bezwaren tegen ingediend. Vrijdag dient daarom een rechtszaak. Dan zal meer duidelijk worden of de vuurwerkshow door kan gaan of niet. De 72-jarige fietser uit Zierikzee, die afgelopen zondag bij haar woonplaats werd aangereden, is overleden. Dat laat de politie weten. Het ongeluk gebeurde vorige week zondag bij de oversteek met de verkeerslichten bij de Laan van Sint-Hilaire en de Nieuwe Koolweg op de N59. De vrouw werd geschept door een auto en met een traumahelikopter nog naar het ziekenhuis in Rotterdam gebracht. Daar is de Zierikzeese aan haar verwondingen overleden. Oud-burgemeester Henny van Kooten is terug op Noord-Beveland. Alsof hij nooit is weg geweest. Hoe is het? Ja? Michiel, hè? Michel van Opbergen. Dat is lang geleden. Van Opbergen. Ja. Echt lang geleden zeggen. Ja. Nou, het voelt vertrouwd en vertrouwd. Is er veel veranderd? Nou, aan de gebouwen zo te zien niet zoveel. Sommige zijn wel opgeknapt, hebben een verfje gekregen, maar verder is alles redelijk hetzelfde gebleven. Van Kooten keert terug als wethouder. Na heel veel jaren burgemeester te zijn geweest. Ja, ik ben gelukkig 10 jaar wethouder geweest en daarna 15 jaar burgemeester. Dus bij de verantwoordelijkheden ken ik wel. Ik heb met de burgemeester hele duidelijke afspraken gemaakt. Er is maar 1 iemand burgemeester en dat is Roes Meeuwissen. En ik ben hier wethouder en dat hoop ik met heel veel plezier invulling aan te gaan geven. Eigenlijk gestopt, nu toch weer aan de slag. Is dit een aanloop naar nog meer periodes voor Van Kooten? Nou, gisteren maar eens de kat uit de boom kijken en ik hoop dat ik de gezondheid mag krijgen om dit een poosje vol te houden, 4 jaar. En daarna zien we wel weer verder. Tijd komt eraan. Vanuit Vuurtoren het Hoge Licht in Westkapelle waren zendamateurs van de Club op Walcheren vandaag druk bezig met het seinen van morsecodes. Dit is een internationaal Lighthouse Weekend waarbij we proberen om wereldwijd zoveel mogelijk vuurtorens en lichtschepen met elkaar in verbinding te krijgen. En terwijl de mannen dat proberen, kon de jongere generatie bij het polderhuis een stukje verderop alvast oefenen. Dat ik mijn eigen naam kon schrijven. Is dat ook gelukt? Ja, een streepje is iets van 3 seconden en een stipje is 1 seconde. Voor de zendamateurs is het belangrijk om de jeugd warm te maken voor hun hobby. Mensen zijn opgegroeid van ik heb mijn smartphone, daar kan ik alles mee doen. Maar als die uitvalt heb je helemaal niks meer en dan zijn ze er zo aan gewend. En dan zijn wij er weer als zendamateurs. Denk even aan 1953, denk aan alle natuurrampen in de hele wereld. En dan zijn wij er juist voor die belangrijke verbindingen. Dat proberen we ook over te brengen. En als je dan toch een verbinding kan maken met het buitenland, dan het liefst met? China, want ik kan een heel klein beetje Chinees, een paar woorden. Heel goed, dat was Oscar. Kloetingen in de groen-witte shirts op bezoek in Amsterdam bij het debuut in de tweede divisie. Het hoogste voetbalniveau van Nederland op amateurgebied. En dit is de 1-0 na 11 minuten spelen. Luc Admiraal, die Kloetingen verrassend op voorsprong zet tegen AFC. In de tweede helft komt de ploeg uit Amsterdam dan langs zij. Dit is een goal van Delano Gouda. Maar in het slot van de wedstrijd, voorzet Janine van der Pitten en bij de tweede paal Joël van Herwijnen 1-2.
En gaat Kloetingen dan stunten in Amsterdam bij het debuut in de tweede divisie? Het antwoord is ja, want het is de doelpuntenmaker van Herwijnen. Ziet voor de goal Dijkstra. Komt binnen, Kloetingen wint met 3-1 bij AFC en dat is een heel knap resultaat. En in diezelfde competitie komt ook Hoek in actie. Het speelt tegen de koninklijke HFC uit Haarlem. En die ploeg komt op voorsprong door een doelpunt van Max Vichtinger. Maar vlak voor de rust komt de bal hier bij Rousseau de Poorter. Die denkt, ik moet nog 1 seconde spelen, dus ik haal maar uit. Boom, in de kruising, 1-1. In de tweede helft krijgt Hoek dan ook een penalty. En dan is het aanwinst Tom Boeren uit Terneuzen die voor de 2-1 voorsprong zorgt. Hoek natuurlijk een fantastisch seizoen, vorig seizoen achter de rug. Waarin het derde werd in die tweede divisie. En het gaat vandaag ook winnen, want het is 3-1 Noah Aalterman. Ook dit seizoen goed in de tweede divisie. Daar waren dan afgelopen nacht en vanochtend eindelijk de regen- en onweersbuien die over Zeeland trokken. En die brachten wat broodnodige neerslag. Op sommige plaatsen 5 mm, zoals in Terneuzen en Hoek en Philippine. Slechts een half millimeter op Vlissingen en 2 mm op Burghaamstede. Nog lang niet genoeg natuurlijk, maar het is een begin. Na dagenlang strak blauwe luchten zagen we vanochtend prachtige buien, wolken en onweersbuien voorbij trekken. In de loop van de ochtend werd het overal droog en vanmiddag was het vrij zonnig met temperaturen rond 27 graden. Morgen wordt het minder warm met maximumtemperaturen van zo'n 23 graden en het blijft overwegend droog. De noordelijke wind is matig, soms vrij krachtig vlak aan zee. Dat is windkracht 4 à 5. En maandag en dinsdag krijgen we dan wel weer te maken met een paar buitjes. Met een maximumtemperatuur van 23 tot 25 graden. Vanaf dinsdagavond en vooral woensdag en donderdag neemt de kans op een aantal pittigere buien toe. En kan er ook lokaal meer neerslag vallen. En tot zover deze Zeeland Nu. Zometeen het weekoverzicht.